De snitsers die worden ze wat leber, douwe visser. Zo derk eens een keer wat mee gebeuren. En die grauwsters, ja, die wienen wat wrakerig. Want die in dat protest verlen, juster. En ja, en dan zie je er iemand, die zie je het helemaal daar bij de Noorderheuge Bregen. Die moesten met even tarrieden in alle stilte, werd ze weinig mogelijk skippen winnen. En dat wie Ulbe Brandsma en die zeggen ze even naar dat zeil. Nou ja, en dat moest niet goed zijn op de Marioord, want dat Twirre nogal in een wedstrijd die gewoon naar de Langwaarder veert. Dan weerom heel eind de Noorderheuge Bregen. En dan weerom naar de Warp en dan weer naar de Langwaarder veert. En dan show je hem naar de start van het Scootjesielen op Langwar. Werd wat eind heugen bij de tonnen zit en de oren wat in de midden. Maar daaronder, daar zie je het jouwer bij de tonnen, komt aardig fort. Ik zie hem er aanstonds nog wat meer over vertellen. En daar in de midden, daar zie je alle oren een beetje uiterziek in een goed plakje. Maar het weer er net voor iedereen. Bijvoorbeeld Jenne Wout, de winnaar van Juster. Die kon nog helemaal net naar voren komen in een cruiserak wat skitterend wie. Het wie echt van alle skippers heel mooi. En dan ga je van die situaties dat jouwer tankt u de wal. Wij kennen er wel van langs, dat ken absoluut net. Dus die maakt er helemaal achterlangs. En de zwaan, die zie je er middenin. En ineens davert het wat naar beneden. Ze hadden protestvlaggen hingen. Nou ja, daar komt verderop in uw sturing wel een heel verhaal over die protestvlaggen. En die er uiteindelijk weer uithellen. Maar ze gingen met meer moeite mij haarzelf om er te komen. En sjoggen geen oren skippen. Dus eindelijk is het op de laatste plek. En voorin, Bolzert of Jouweren. Bolzert of Jouweren. Of wat zijn. Maar wat zijn maar achter Jouweren los. En die kan al wel een beetje bij de tonnen komen. Maar bij de tonnen is eerst voor Bolzert. En het is een hele ervaring dat wat zijn bij die tonnen komen kan. Het wie eigenlijk net mogelijk. Maar ze kregen een koeltje en ze konden er krek met een opzitterke boven. En dat wie leien dus voor de volgende mannen. Want die moesten even wachten tot zij om de tonnen winnen. Een van die volgende wie Grauw. Een van die volgende wie Jereveen. Maar de volgende wie de Jouwer. Want die komt aardig achter wat zijn on. En dan komt pas Jereveen. En dan zit Drachten erbij. En er zit Grauw bij. En ze hebben de heulen met je toch wel skitterende cruiseraken haan. Hier op de Langwaarder wielen. Dat Grauw om de tonnen draait. En die ken Drachten en Jereveen. Die maakt er helemaal omheen. Oh, wat hier die op dat moment het smoor in. Omdat je wollen wel graag om de tonnen. Maar je mat op die oren wacht je. En dan mag je wachten en dan mag je geduld hebben. Want Scootjesielen is ik voor een pad geduld hebben. Dat je ik wil weten, kijk als Pieter Brouwer hier. Dat je eigenlijk altijd op die Langwaarderwielen heel goed zielen. Nou, zij gaat het hele veld dan naar de Noorderheuge Bregen. Zal hij dat voorkoor en voorop het Bolzert. En daarachteraan komen Jonkerelkoor, Walsijn en de Jouwer. Ja, en dan gaan we weer opnieuw het cruiserek in. En er gebeurt van alles. Schitterendste cruiserek wie dat. Die ene achter de oren los. Diezelfde weer achter alle oren los. En zo zie je het helemaal in elkaar. En de Jouwer toch dat ze het redden kon. Maar ze redden het op. Want Bolzert gaat er weer van los. Grauw gaat er nog achter los. En Bolzert komt eerst bij de tonnen. En dan denk je bij zoiets, bij Bolzert, had hij de eerste route al eerst, hij nou weer eerst. Je komt eigenlijk altijd, als je een beetje een goed scootje binnen, kom je eerst om het tonnen en dan win je het ik. Jouwer zit erachter en die wil net beliers aan. Dan komt wat zijn ertussen en er komt Grauw nog bij. Grauw? Ja, Grauw komt hier niet eens naar voren. En waar is Jereveen dan? Die maar we eens even zien hoe dat zit. Maar we zullen eerst naar Bolzert. Die weer op een nij dat cruiserek ingeet. En dan shotter en dan shotter en dan shotter. En dan weet er dat er nog iemand is die het vlakbij is. Je denkt, dit is een prachtig beeld over die hele Langwaarderwielen. Maar oh jee, daar is de Jouwer. En die had een aardige, die steekt al wat heuger. Die kan een mooi eindje voortkomen. En dan ben ze heel dicht bij elkaar. En dan kan Jouwer richting die tonnen krek om het hoekje komen. En dan leidt Jouwer dus eerste en Bolzert tweede. En ja, dan ben wij als kenners al jaren logisch straft. Want dan weten we dat het de winnaar, of dat de eerstlezende net meer in eens winnaar hoeft te wijzen. Nou, dan komt wat zijn om de tonnen. Dan komt Jereveen er ineens weer. Die komt er weer tussen terug. En die zocht even om. En die zocht dan alweer Grauw en Drachten en Snitslissen. En dan denkt er van, ja, maar ik moet naar voren. Drachten? Ja, Drachten komt ertussen. Drachten komt bij Snits in de buurt. En is Grauw intussen voorbij. Maar die CMA's is ik nog zien.
En Snits had alle moeite om Drachten ervoor te blijven. Nou, de Jouwer dus eerst met tonnen bij de Hegebregen. En dan maar weer eens beginnen aan die score te twan. En te bezieken om zo goed mogelijk dat kruisrek in te komen. En daar komt Bolzert achteraan en daar komt Heerenveen achteraan. Nu weet Heerenveen één ding. Dat hij eigenlijk daar net hingen blijven hoeven. Want dan val je achter Bolzert rond. En dan kom je nooit heugen. Dus dat had geen enkele invloed. Want Bolzert beziekt no boven Jouwer te komen. Dus Heerenveen beziekt dus wat. En het zou op dat moment nog kennen. Maar het draait op neer uit. Want hij moet achter Bolzert langs. En dan moet er dus ik achter de Jouwer langs. En de Jouwer is bezig om Bolzert aan te dekken. En zo krijgt de wedstrijd een beetje stal. Maar dat het in het laatst nog wat hutter begon te waaien. En dan krijgen de skippers wat meer over de kant. Maar ze gingen er absoluut geen last van. En die windkracht 4 van Piet Paulus maakt er de hele media zelfs net west. Nou, Jouwer dus voorop. En die denkt van, zou ik dat redden kennen? Daar komt Bolzert achter, daar komt Heerenveen achter. Want die is Walsijn voorbij. En Walsijn kan nog krek van Snits blijven. Dat scheelde net zo vol bij die tonnen. Maar ja, hij kwam over de goede kant door bakboord. Nou, dan gaan we dan maar weer eens een keer het kruisrek in. Want dat weer het echt mooi. Het oren eindelijk we eigenlijk amper zien. Want daar gingen ze heen en weer een heulijn van de wien. En dan een heulijn jelwien. Want de tonnen kwam heel dichter bij het dorp te lezen. En het kruisrek waar heel dit liedser. Dus er gebeurde ik wat minder. Maar in elk geval Jouwer wist dat ze Bolzert uitdekken moesten. Want dat er oors een groot probleem komen kan. Omdat het nog wel eens wat twirren op die langwaterwielen. Maar hij redde dat prima op. Wie geen enkel probleem. En dan varen ze dus naar de finestap. En dan winnen ze hun wedstrijd op de langwaterwielen. En dan showen we even om. Hoe komt het dan verder? Redt Bolzert het dan nog op? Want het ziet je duimbalk. Ja, Bolzert redt het op. Is het redden dan Heerenveen? Ja, die redden het ik op in die laatste route. Weer er niks aan. En viert wordt dan uiteindelijk Walsijn. En dat wie voor die man eigenlijk wel een aardig ietsje. Omdat ze de vorige keer wie ze tolfde. Snits, die bleuren ze voor. En dat wie op hemzelf wel weer een knappe prestatie. En de rest van de uitslag, die maakt maar zal je maar van Arjen. En die uitslag komt dus nou op kaart van de meiskrowers hier bij Langwaar op 1 de Jouwer, nummer 2 Bolzert en dan Heerenveen. Op het plak Fjouwer dan wordt zijn. Op het vierde plak Snits met Douwe Visser, 6 Drachten, Zoon Grauw, 8 Jennewoord, Jochen de Lemmer, 10 beste prestatie op nota, Huzum 11 meter. Dan de hele mannen op Olve Ljouwert. Op het 12e plak Tretjende Zuidwesthoeken en op het 14e plak Langwaar van Ulbe Brandsma. Brengt u bij het klassement. Gedeeld op het eerste plak het Heerenveen en de Jouwer. Beide Jochen. Dan er vlak achter Bolzert Pieter Meter met 10,8. En daar zal misschien ook wat tussen gooien. Tussen die eerste 3 scootjes dus Heerenveen, de Jouwer en Bolzert. Daarachter Snit, Douwe Visser had 22 punten. Voor wordt zijn op plak 5. Jennewoord op 6. Drachten Albert Visser op het zonderplak. Voor de Lemmer. Grauw op Jochen, de regerend kampioen. Kind er nou misschien definitief wel een streep erin. We weten het net. Op 10e plak Ljouwert, Jappie Meter, Olve, de hele mannen. Dan de Zuidwesthoeken. 13e Langwaar en op het 14e plak Huzum van 11 meter.